Dekker. De Dekker tot bij Wamfoor. Ook nauwelijks in het stuk voorgekomen. Justice Wamfoor. Leko nu. Wamfoor opnieuw. De Dekker. Even toch wat langer balbezit nu voor Germinal Beerschot. Dat lukte in de eerste helft wat moeilijker, had ik de indruk. Kijken naar Leko en Wamfoor. Nu toch al een aantal baltoetsen ver, Germinal Beerschot. Maar er moet natuurlijk opgeschoven worden richting 16. Dat lukt niet echt goed. McDonald nu. Wamfoor. Ja, de rode muur houdt stand. En ze raken er moeilijk door. De Dekker. Maar blijven wel in balbezit. Leko. Montaigne. Goed onderschept die bal daar.